dag meneer. Maar, ik is Gerard Pieters. Ik is geboren in Klein Willem, maar ik heb hier groot geworden. Ik heb samen met mijn oma getrekt, maar toen zit nog babytje. En ik heb hier groot geworden. Tot nu toe, want ik is nu al oor die 70. Hoe was die kinderjaren toen u hier groot geworden het? Fantastisch. Baie goed. Ons het goede schoolopleiding gehad. Onze huisopleiding was de beste. Wat die bij de huis gekregen, die is aan de hele straatse families gekregen. Als we ons verkeerd doen, dan die hele straatse families op ons zien. Die auntie kijkt naar mij, die auntie kijkt naar mij en mijn mensen kijkt naar jou, voor die andere auntie zijn kinderen. Was het, zoals we zeggen, de teken village toe. Ik wil nog gesê dit net. Julle daai seker ideaal gevolg van die Textile Village to raise a child. To raise a child, yes. Okay. Onze kinderjaren was verschillend van kinderjaren van vandaag. Onze kinderjaren was nog spelen met karretjes, gaan veld toe maken. Dat is zeker lekker als in die veld, drastisch. Als het maats gaat, is het baie goed samen gedaan. Zonder om te bekleden of zonder om. Ja, was een scherm gewoon. We proberen, maar toen is het al groter. We proberen scherm ook en zeker goed. Maar we het pak gekregen. Of is het zomaar lekker pak gekregen? Dat kan ik niet zeggen. Ik denk je vandaag krijg je vandaag zijn kennispakje. Ja, vandaag zijn kennispakje. Oké, terug naar. Ik wil uitvinden of wat is I. Oké. Ik wil vragen hoe je dit over de jaren veranderd? Die plek, Lammersbaai, hoe dit over de jaren? Ja, Lammersbaai begint uitbreiden. Vreemde mensen die er gekomen van die Lammersbaai als het weggetrekt. Die werken voor al die zeer. Lammersbaai is afhankelijk van die zeer. Voor al die zeerwerk. Dan moest mensen wegtrekken. Zal dan naartoe, een lijplek toe. Zelf mensen er wafels bij het gaan werken. En die oudtijdse Zuidwest. Daar gaan werken voor 6 maanden. Dan komen we voor 6 maanden weer huis toe. En dan die volgende jaar was het maar precies hetzelfde weer voor 6 maanden wafels bij toe. Voor 6 maanden terug. En dat was nog maar achter die vis aan, dus die vis hier schaarser geworden, zo die mensen begonnen wegtrekken. Maar er had ook andere mensen begonnen aankomen, wat weer veroorzaakte dat ons fabriek toe gechanged het van kreef en vis naar chips toe. Dat we chips begonnen maken. Oh, hier in Lammersbaai was een kreeffabriek? Hier was een kreeffabriek, hier was een visfabriek. Hulle het 'n inmaakfabriek gehad hier in Lammersbaai. Hulle het die kreeffabriek gehad, uitvoer kreewe buiteland toe. En dan het hulle die vis, het hulle vismeel gemaakt. Wat hulle ook nie uitgevoer in buiteland toe nie, maar uitgevoer hier binne in die land vir die boere om te plant, aan te plant en sulke. Omdat hy vismeel was baie goed. Het baie goed gesmelt saam met die gronde wat die boere geplant het en so. Oké, ik wil ook vragen of in die apartheidsjaren, was daar niet misschien discriminatie of... Baie discriminatie, ja, en ik had het, ik wil niet zo praten, want ik had het. Nee, ja, ons was maar die achtergebleven, dus vandaag is het nog mooi woord. Zo, ons houden we wel bij de achtergebleven is. Maar ons het altijd in de achterspelen getrekt, altijd. Dat is fijn. Dag, mijn naam is Marilyn Prins en vandaag is ik hier als onderhoudsvoerder. Ons praktijk een story of als oral history storytelling is een workshop program. Kan u jezelf voorstellen en waar u groot geworden bent? Mijn naam is Bertha Funkies. Ik heb groot geworden in Lammersbaai. Blijf u nou al alle jaren in Lammersbaai? Ik moest nou, alle jaren was ik nog hier geweest. Eerst het ons gebleven in die Roesberries, zoals hulle gezegd. En toen ons opgetrekken naar die kamp, zoals hulle nog gezegd. Kan u voorstellen hoe u groot geworden die kinderjaren? Hoe was dat? Mijn kinderdagen was wonderlijk. Mijn kinderdagen, maar hoe ouder ik geworden, is het een beetje moeilijk gegaan.
Want my pa was 'n visserman. My ma het ook gewerk, maar dis die fabriek nog nie soos sy nou is nie. Maar sy het meestal by die huis gewees. Lammersbaai het nie water gehad nie, vars water. Ons het met water gekoop het, om ons wasgoed te was en vir ons te was. Anders moes ons gestap het van Lammersbaai af tot in Groenda, om daar te gaan wasgoed was. Dit is soos ek groot geword het. En ons is ek is skool gegaan. My skool was daar waar die munisipaliteitskantore nou is. Daar was ons skool. My eerste werk Yes. wat ek gehad het, was by die fabriek, By die fabriek. visfabriek. Hoe lang het u daar gewerk? Seker so 20 jaar so. Ek kan nou nie met zekerheid sê nie, maar ek dink is 20 jaar. Van 16 jaar af, rekent ons ja, van 16 jaar af tot 40 jaar. Sjoe, dat is baie lang. En hoe was die werkservaring? Die werk was mos nou vis en krief. As jy nou vir oggend ingaan, dan wag jy nou tot die boter ingekom het. Gaan werk jy krief, goudkrief. En die vis, as hulle mos nou vanaand uitgegaan het, en kom hulle mos nou môreoggend in, dan moet jy gaan werk. Dan gaan werk jy van, sê maar van 7 uur af of so, tot vanaand 12 uur toe. Dan kom jy huis toe. Dan moet jy môreoggend 4 uur moet jy weer inval. Dat is soos ek gewerk het, en die mense wat nou werk mos anders. Het u dit Soos geniet? ek gewerk het. Maar dit was goeie dae, Dat was goeie dae. maar dit was goedkoop dae. Goedkoop daai. Verstaan? Toe Was geld goed. nog baie Yes, beteken het. yes. As ek het, ons kon goed gelewe het. Yes. Ons kon baie goed gelewe het. Ek is getroud 19... Nee, ek moet nou nie dit sê nie. U kan het sê. Dit is mos die storie wat u vertel. 1954 was ek getroud. Ek was amper 50 jaar getroud, toe sterf my man. Maar soos ek sê, ek kan nie sê ryk groot geword nie, maar ek het goed groot geword. Dat was altyd. Ja, want my ouers het vir my geleer wat dit is om vanaand sonder 'n stukkie brood te gaan slaap. Maar dit was goeie tye geweest. Want dit was goedkoop tye. Was goedkoop tye. My man het een keer op 'n Januarie maand met 'n 13 rand huis toe gekom. Maar daar was die vis geweest. En ek het kinders gehad wat met skool toe gaan, kinders wat met eet. Sal u sê vis het baie waarde daai jare gehad as wat hy nou het? Ja? Sal u sê die vis het baie beteken, like sy waarde as wat dit nou is? Yes. Baie. My naam is Catharina Kutsi en ek is 84 jaar oud. Wat was uw gunsteling kinderjaren herinnering? Gunsteling kinderjare. O, ek was baie lief geweest vir sport en vir sing. Ek sing nou nog. En ek het baie lief vir sport, veral atletiek, netbal en steek baie belang in rugby. En my gunsteling rugby span is die Stormers. Waarna verlang u? Wat mis je voor O, elkaar? ek verlang dat ons dorpie moet vry wees van die moeilikhede en van die draaks wat die kinders gebruik en so, laat die jong mense van ons op die regte pad kan kom. Wat was uw eerste werk? My eerste werk was maar onderwyseres. Ek het 31 jaar skool gehou. Kyk hier, in apartheid
was ons baie ons kleerlinge en swart mense baie geadverteer teen die blankes. Ons mag nie saam in 'n toilet ingegaan het, daar het gestaan net blankes, nie blankes. En ons mag nie saam in 'n kafee ingegaan het of in 'n restaurant nie. Ons was baie geaffekteer teen die blankes, veral ons kleerlinge en ons swart mense. En apartheidsjare het ons baie swaar gekry. Ons het baie swaar gekry. My naam is Nico Waldeck. Ik is geboren in Lammersbaai in 1970. Ik is de derde generatie van vissers. Ik heb groot geworden in een vissershuis. Groot geworden met die reik van vis op een maandag. In die reik van die vis op een maandag identificeer mij als deel van hierdie vissergemeenskap van Lammersbaai. Dat is een kort weekes. Ik heb school gegaan op Piwi de Brein. Zoals ik ken, Lammersbaai het niet voorheen een hogeschool gehad. So ik heb gaan matriculeren aan Vredendal. Ik heb zo 60 kilometer buiten Lammersbaai het ik gaan school gaan voor mijn hogeschooljaren. Teruggekomen Lammersbaai toe. En in mijn hogeschooljaren, misschien al op Lammersbaai, toen ik daar bij standaard 6, graad 8, daar rondkom, het ik baie bewust geworden van mijn omgeving. En dan ook natuurlijk, deel van de omgeving was die politiek van die tijd. Zo begin naar Vredendal toe beweeg en deel geworden van die studentenpolitieke beweging. Ik ken een man daar met de naam van Edward Mostert. Ons het genoemd Mossie. Hij was een van die studenten wat ik kon gezien het als deel van die studentenbeweging of die bevrijdingsstrijd. Teruggekomen Lammersbaai toe en die obvious beginnen doen. Ik als iemand wat die werk gehad het en wat de liefde voor mijn omgeving gehad het, die obvious voor mij was om een visserman te worden. Want dat is waar ik gewoond was. Dat was mijn cultuur geweest. So, die vissermannen van die tijd het voor mij Samsie toegevat. Ik kan denken aan mijn... Ik heb groot geworden in een visserij. So, mijn opa was mijn rolmodel. So, en hij was een visserman. Mijn pa was een visserman. Ik was meer vertrouwd met mijn opa geweest. So, ik heb gezien, hij was een visserman. En ik wil dit wees wat hij is. Ik wil een visserman wees. Ik heb groot geworden met die reik van die zee. Van die vis in die huis. En dat was mijn liefde geweest. Toen daar niks anders was voor mij om te kon doen nie. Want die gemeenschap is klein. Daar is niet vooruitzichten nie. Bij een gemeenschap, je moet net bij de fabriek gaan werken, je moet bij de municipaliteit gaan werken of je moet zee toe gaan. En ik heb gekies om zee toe te gaan. Toen ons in die politiek betrokken was ons een handje vol. Toen de bevrijding komt, toen was ons een zaal vol. En allemaal is leiers. Maar je ziet, die gevecht was gewend toen ons die handje vol is. Jouw gevecht wen jij als je in die minderheid is. Als je in die meerderheid is, dan loop je samen stroom. Je traak je van toen je loopt. Ons, samen met Mossie, ons het gezien, dat is verkeerd en ons het gereageerd op dit wat verkeerd is. Julle, sien julle wat verkeerd is rondom julle? My vraag is, reageer julle? Wat maak van jou 'n leier? Iets wat julle oor moet nadink. Iets wat julle vir julle moet mee versterk. As jammer dat ek nou aan 'n educational praatjie betrokke word. Maar ek kan die anders nie, want ek sien ons jong mense is op 'n verkeerde pad. Ons het leiers nodig, ons het julle nodig om die koers te verander. Ek en Mossie het die koers verander. Daai tyd van dit wat verkeerd was. En vandag kan ons die vrugte pluk. Maar dit lyk vir my, daar is nie plikkers nie. En ons is te verstrond. Ons kan nie meer in die bome klim nie.
die jong mense kan. Daar's nie mense wat die vrugte kan pluk nie. En dis wat ek hê julle moet wees. Ek is Gertruida Pietersen, Gertruida Gysman, getroud Pietersen. En ek is woonagtig in Lambertsbaai, gebore in Lambertsbaai. In 1904. Soos hulle gesê, die Roosbarricks, waar hier geen huise gestaan het. Hier soos dit nou staan nie. Ons het in plaathuisies gewoon, daaronder soos die daghospitaal daar staan. Daar het ons gewoon. Daar is ek gebore, in die plek. En my ma is gesterf met my geboorte. Ek het by my ouma groot geword. My pa se ma het my groot gemaakt. Ek skat, ek was omtrent 9, 7, 8 jaar. Ek dink 7, 8 jaar, want ek kan haar onthou. Toe het sy vinnig gesterf na hartaanval. En daarvan het ek groot, dan by die suster van my pa gebly. En dan by die suster van my pa, so het ek groot geword. En hoe sou u kinderjare beskryf? Moeilike kinderjare gehad, omdat ek nie 'n ma gehad het. Ek sê, dis wat ek vir my kinders sê, vandag sê. Daar was 'n ma wat vir my gesê het, kom was vir jou, het jy skoon klere aan, kyk na jy weg. Daar was nie so 'n ma nie. Ek het vir my eintlik getrein van kleins af. Ek het skool gegaan, daar soos die postkantoor staan, daar was ons skool, daar het ek skool gegaan. Seker maar nie lank nie, die tyd was ek op so A, so B, so ek skat so B, ek moes ek in die skool uit gaan, want daar was nie 'n ma wat sê, gaan skool toe nie. En ek moes gewerk het by my aunties wat ek by gebly het. Hulle het my getrein van kleins af. En dit was nie maklik nie, maar die Here het met die gedra. Dit was moeilik geweest, maar vandag van ek groot is, verstaan ek dit beter. Want as hulle my nie gebrei het nie, was ek seker maar, ek het nou die dag gesê, ek is maar bly, my ma se ma het my nie gevat, die laat my pa se ma van my gevat het. Want hoe sal ek die tyd geweest? Ek moet sê die Here, ek moet die Here eer, want was dit nie vir hom nie, sou ek nie die jare gehaal het nie. Dit is nog 4 jaar van my van 90. As die Here my deurdra, nog tot Oktober maand, toe sal ek 86 wees. En wat was die eerste werk? Ja, dat is een goede vraag wat je mij vraagt. Weet je wat? Ik ga je nog eens vertellen zoals het is. Ik heb bij mijn Antletooi gebleven. En op het dag toe begint, dus hulle was in die tijd die Spadereen kerk. Toen ons was een hele paar jong mensen, dus onze tijd jong mensen, wat nog wel die Kaap toe gaan, die tijd, ik zal nooit vergeten, het was 200 rand als je gaan Kaap toe met de rijden tot aan de Kaap. Die 200 rand, die 200 pond. En ik klaargemaakt. Ons het die aand gereden, het was een vrijdagavond. En toen ik nou, zo die school gehad, ik had nou mijn naam eventjes geschreven. En die vrijdagavond, toen zou ons nou rijden, Kaap toe. Toen kom ik nou terug en dan komt zeker nog ontmoet, vergeet, ik kom terug en dan komt 7 meer antische man. Ik vraag 200 rand, ik wil Kaap toe gaan. Toen 7 mee. Dan heet die geld. En toen voel ik een paar jaar, zeg ik, die terug. Klaar aangetrekt, klaar ingepakt, uitgetrekt en weer gaan op lee. Die nacht, dat ik gedacht, ik ga werk bij die fabriek. Schat, ik was 14 jaar oud. Ik was 14. Hier had mij gedraaid tot op 14. En ik ga zoeken voor mij die maandagochtend werk. Hij ochtend toen blaas, hij weet je waar goed is dat zo hoog staan, hij pijpen. Toen blaas hij nog om die mensen te roepen om te komen werken. Dat was 4 uur ochtend. Toen blaas hij vleekje, toen staan nog op, maar weer regen gaan. En toen, dus meneer Smit, was die witman daar, wat bestuurder was.
bestuurder was, voorman was daar. En die tyd toe wou hy my nie vat nie, want ek is te jonk. En toe het my auntie se man, sy ma daar gewerk, sy was 'n voorvrou, en toe het sy met hom gepraat, en toe het ek nog toegele vir my werk. En van 14 jaar af het ek gewerk, tot 39 jaar. Het ek in die vis gepak, die viswammers by, gebesmeer van vis. Dan gaan die mense uit vir oggend. Dan kom hulle 9 uur in swaar met krief gelei. As ons vanaand huis toe gaan, dan lê die krief nog so hoog soos die dak in die fabriek. Môreoggend 4 uur blaas die vletjie weer. Dan moet ons weer gaan, van 9 uur af kom die krief weer in. Vis was volop. Dit was krief, dit was vis, dit was kreef, dit was makreel, dit was sardijn, dit was alle soorte vis was in Lammertsbaai. En die krewe was sulke groot dik krewe geweest, met sulke dik bene. Jy kan van een krewe potkos gemaak het, daai dik. Ek is Paramount Chief Anthony Andrews. Ek verteenwoordig hierdie bloedlyn families van die Weskus. En as ek praat van die Weskus, dan praat ek van hierdie 4 munisipale areas. So Saldanha, Vredenburg Saldanha area, Bergrivier en Cederberg en Machikama. Hoekom ons sê ons verteenwoordig, ons is ek is gemandateer in 2008 om ons herkenning te gaan soek by die internasionale gemeenskappe, by die, so in ander woorde, as jy herkenning wil gaan soek vir jou families, vir jou tribe, dan moet jy met argeologiese en geskiedkundige bewyse kom voorlê aan die Menseregte Kommissie. Die inligting wat ons het, is dat hierdie land behoort aan ons as die inheemse mense. Ons is 'n gemeenskap, binne in 'n gemeenskap, so ons is inheems, indigenous. Ons is nie 'n local community nie. Ons is 'n indigenous community. Ons in die Weskus is vissers. Volgens die Universiteit van Kaapstad het professor John Parkington vir ons hierdie erkenning gegee van hierdie human remains, die beenere wat hier teen die kus opgetel word, wat die ontwikkelaars ontdek. Ons word direk geconnect met daardie beenere. Maar daar is nog 'n geskiedenis, ander kant daai geskiedenis, as dit is die San geskiedenis. Maar ons is eintlik Gam se kinders. En as ons praat van Gam, dan praat ons van ons inligting van die Bushmans. Ons is Bushmans wat Hottentotte geraak het in die kolonialisme en apartheid het hulle vir ons gedoep na Hottentotte. En my oupa Grootjie se trousertifikaat van 1863 staat dat hy is 'n Hottentot en hy's 'n visserman. So as gevolg dat hy 'n visserman is, stam ons direk uit die Bushman en die slawe families uit. Julle is die San mense se afstammelinge. Dit is wat die geskiedenis vir ons sê, en dit sê ook, as ons praat van Gam, dan praat ons van 4000 jaar voor die geboorte van Jesus Christus, was ons hier. Ons het as handelaars gaan handel dryf in die groot stede van die wêreld, so dis te sê in Timbuktu, in China, in Russia, in India, het ons al doude jare gaan handel dryf met ons goed, wat ons hier geversamel het, om soontoe te neem. Maar met die speserye trek, die speserye route, het hulle hier by ons kom anker gooi by die eiland. Dit was die eerste eiland wat hulle kan kom, die Portugese seevaders. En hulle het met ons mense hier in Lammersbaai kom handel dryf met water
kos en groente om verder te gaan na die Indië toe, om speserye daar te gaan haal. Dit is wat die geskiedenis vir ons sê, en niemand kan dit betwyfel nie. Dit is ons argeologiese bewyse wat ons het tot ons beskikking vir ons is vandag. Mijn naam is Marike Damo. Ik ben vandaag bij u, ik zie om bij u de onderhoudsvraag te komen, of visserij. Eerst zal ik bij u vragen, wat is uw naam en wat is uw fan en waar is u groot geworden? Mijn naam is Toto John Dieke. Ik is een boerling van Ilaswaai. Mijn ouders het hier gewerkt. Ongelukkig is mijn ouders nog leren, dat jonge leren gegaan. We zijn eerst in een fabriekhuisje gebleven, een spoelblok van een Westerse kamp. Had ik geleerd om te werken, na ik heb eerst bij de fabrieken gewerkt. Na ik ga naar de OC toe. 82 toen besloot ik, maar het geld van de fabriek en het geld van de zee is meer. Toen los ik de bezigheid, toen begon ik zomaar op de zee in 82. Hoe lang was die vechterij van apartheid? Visserij? Jezus, ik was 1992, toen ik in de PI in. Van Saldanha af Zeelands. Dus gegaan met die boot gevat in Saldanha. Zeelands, ons was 12 van Ilaswaai. 12 had gekomen van Durban naar. Het was Zulus geweest. Dus was 24 gewoon zo op de zee. Aan de PI, gaan we chokken. En die rechterraad om een visserman te worden? Yes, dat was de enige werk. Voor mij kwam ik uit mijn school gegaan. Er staan er 4 in die scholen. Hoe zal u beschrijven aan iemand wat u niet kent? Dat klinkt een beetje snaaks voor iemand wat die werk kent van die zin. Maar als het zo'n wijs, kom op je zee, die belangrijkste ding, die doen wat andere man doen. Zoals ik kom wijs, kijk je maakt zo, als die eerste ding is die, als je eerst kan roeien, hier ons moet je eerst roeien. Kom ons weg bij die kleine bakjes. Daar kan je met bakjes zien niet beter. Kleine bakjes, als je kan roeien, dan is het nog makkelijker. Dan laat ik voor jou roeien, dan wijs ik voor jou wat als we nog kreeg van, hoe gooi ik je net, wat doe ik alles voor ik je net gooi, hoe snij ik je aas en hoe maak ik je aas vast. Op die manier zie je ons nog, aan die tijd wat jij roeit, kan je nog zien wat ik doe. Zoals ik die dag voel, om altijd te werken, dan kan je achterop weg. Dan weet je wat aangaat. Is daar geluid of een reek wat dikwijls op je opkomt van die zee? Ja, soms kijk, allemaal is het hetzelfde niet meer. Soms mensen krijgen seasick, ons noemen het seasick. Hoe zeg je, hij raakt een opgooi. Verstaan? Kom die zeewater, dan is het stil, man, dat beweegt. Zodat hij werkt in zijn macht en hij is ongewoon voor dat. Nou, zoals ik heb dit eigenlijk gekregen, net windgebrek. En daarna weet ik nooit, dat was het moeilijk voor mij geweest. Dat is iets alledaags in je leven wat klinkt of gewoon is. Iets alledaags in je leven wat voor mij betekent. Dat is voor mij bijna lekker op je zee, man. Kijk, zoals nou was wacht nog voor die snoep. Als nou krief aan het tijd, en die krief is zwart. Ze krijgen die krief, die water is koud, die water is schoon, ze krijgen die krief. En wat de government en ons gaat doen, om voor ons nou, ik meen destijds is het dan een beetje beter gegaan toen we als interim gehad. Nou het hulle vir ons bij elkaar gebring. As hulle noem hom nou small scale. As nou soos 'n company. Nou is die besigheid gone. Besigheid is jammer as jy mekaar het. Jy kry nie dieselfde geld wat ek kry, die teknikaliteit wat ek alleen gestaan het as 'n persoon elke ding gehad op hom. Hy is op sy eie. Wie jou wat is die persoon wat vir u beïnvloed het wat wie u vandag is? Wie jou wat is die persoon wat vir u beïnvloed het of wie jy vandag is? Dis my pa. Die pa. My pa het my geleer. Kom, hy was 'n vaste man. Wat is dit?
Ik is geboren op Elandsbaai. Ik heb groot geworden op Elandsbaai, mijn laarschool. En loopbaan voltooid op Elandsbaai en toen verder in Atlantis bij Proutjes Technische School, die hogeschoolloopbaan voltooid. Dat is goed. Al die verleden was Elandsbaai moest verdelen in 3 blokken. En die blokken het zo gewerkt als jouw oom of jouw pa bij een zekere fabriek of voor eienaar gewerkt en dan heb je gebleven in die blokken. Maar ons wat hier in die buitenwijk gebleven, voor die RDP is nog bij op het niveau. Ons wat hier gebleven, dat het zo gewerkt. Elandsbaai was zo omskipt dat die kleerlingmensen allemaal in de voorkant gebleven. En ons wie nou zwart kleerlingmaas en zwart paas hadden, ons het op hierdie lijn gebleven en dan die andere kant se lijn met die zwart mensen gebleven. En elke huis het verschillende kleurdier gehad. Nou als jy jou huis nou bijvoorbeeld een blauw dier gehad het, dan meen het jy het bij die Engelbrechts gewerkt. Als jou huis een groen dier gehad het, dan meen het jy by die Van Westhuisens gewerkt. Als jou huis bij die een geel dier gehad het, jy by die Sida, dat jou ouders bij die Sida gewerkt. En dat het ook, die kampen was ook zo verdeeld, ons wat destijds aan die kant gewerkt. Ons het bijvoorbeeld die water gehad, maar ons kan die water gaan halen en vanaf Westhuisens kamp. Dat die mensen voor ons gezien hebben, dan hebben ze gewoonlijk de eienaar gebeld en naar de eienaar gekomen dat ik voor ons die kranen geweerd. Maar dat was niet al een pak wat Ierland wat apartheid op ons gehad. Ik denk deze jaren toen ik begon opgroeien, de postkant ook 2 dieren gehad. Eén die voor die blankes, één die voor die andere kleurigers. Tot even die winkel, daar was net 1 winkel geweest op het stadium. Maar die winkel was ook zo. En die slaghuis was net 1 slaghuis. Als er blanke mensen aangekomen, die kleurige mensen en zwarte mensen. En wat hulle eerst gehelp en het hulle klaar gehelp is het dan kan ons tot daar Italianer destijds in Elandsbaai gekomen toen die self-service winkel opgemaakt. Toen was het beter. Toen kan je ingaan. Al was daar blanke mensen en maar je moest altijd gewacht dat die blanke mensen eerst gehelp is. En dat het in mijn achterkop het dit probleem, dat het voor mij genoeg. Toen kom ik politici te gaan kijken. Als ik terugdenk aan die jaren. Nou, hoe was politiek toen? In die tijd was het moest net 1 regering wat daar was. Dat was net die vorige nationale partij. Die nieuwe democratie heeft gekomen in 1994. En hij van die oude mensen onthouden nog 1994 toen het gekomen. 1992, 93 met die nieuwe processen wat in plek gekomen is, hulle ledscomitees gesticht waar de municipaliteiten gedien het om de gemeenschappen in te leiden naar 1994. En in 1994 is het de eerste keer wat ik gestemd heb. En ons het achter die berg bij de oude schooltje gestemd. Maar dat was een belevenis van die school tot bij die brug was die lijn van mensen wat gestemd had. Want allemaal was opgewonden, allemaal opgestemd had. En die lijn was zo lang tot bij die school, tot bij die brug. En destijds heeft Willem P. Engelbrecht zijn lorry gegeven. En mensen was met die lorry aangereisd in elkaar toe. Maar hij was nog weer in toen, na die verkiezing, voor ons nog wacht voor de uitslag. Ook rugbyveld was hier, dat was ons zandveld. Maar op het zandveld deden die mensen zeilen op. Daar was muziek op. En betekent dat die mensen het geslaagd op het veld door die ochtend toe om te wachten voor de uitslag. Dat was een baie groot belevenis voor ons. Hoe het hier gevoel om die stoos te studeren? Het is eigenlijk een goede ding om geschiedenis te delen met die nieuwe generatie. Want dat is hoe onze geschiedenis dan behouden zal blijven in de toekomst. Bij jouw kinders en bij jouw kinders één dag. Oké, dank u mevrouw. Dank. Ook een polek is nog eenmaal, die van de sloot dan
Ek is hier vandag om Paula Baga te vra oor hoe jy parents leven gaan. Kan jy met jou naam en waar jy groot geworden het vertel? Ja, dat is geen naam. Kan dat? Kan dat? Kan. En Peru. En waarom ben je groot geworden? Op een plaats zit ik groot geworden. Wat een rol heeft apartheid in uw kinderjaren gespeeld? Oh, jong. Ik heb op een plaats groot geworden. En die laatste school van waar ik geweest heb, was 5 mijl. Elke dag moest ons 5 mijl gaan stappen, 's ochtends van je huis af. En daarna weer terug. Winter en zomer. Alleen nat geweest. Maar daar op die plaatsen waar ons geweest zijn, daar was ook wat kinders. Wat ook op Leidbol-Bulschool gegaan. En die wat kinders in de schoolbus gehad. Hij heeft met de schoolbus gereden, in de plaats af. Leidbol-Bul toe, maar ons drie kinders moesten stappen. Nou, was niet met onze schoolbus. Nou, ons het gelopen, gestapt. Nat gerend, wintertijd. Kleren, wordt ze maar zo droog in de school. En zomertijd, dan moet ons elke boompiet in het pad, moet ons heel gus. En dan kan ze verder zijn, dus dan waren we zo'n verhaal. Het was die schooldagen geweest. Toen weet ik niet. In de 60's, in de 60, avond 60. Alles. Hoe was je school tijdens apartheid? Maar dat was ook maar net. Kijk, vandaag in de school moest nog ook, dat is bruin en wit en zwart, kan we nog samen school gaan. Hè. Maar het moest net, het was net die bruin en die zwart wat kan samen school gegaan. Witkinders was ook één kant. Ons maar eens bij die witkinders geweest. Hij heeft vooral die pa en de zeer gewerkt. Als visserman, hij was 26 jaar was hij officier, 26 jaar die gewerkt als visserman. Maar als hij samen met die witman gewerkt werd, had die witman altijd toen een paar gaan meer aan hij gepikt. Toen die Witmanse pay was altijd, maak je zaak aan de werk het geweest is. Witman had altijd een beetje meer gepikt. Wat wil jij met die jonge mensen vandaag weten over apartheid? Ik wil net dat die jonge mensen moeten net weten, ik wil niet bij je uitbrengen, maar die geleendheden dat die jonge mensen vandaag hebben. De geleendheden wat ons gaat, dat is groot verschil. Daarom wil ik die jonge mensen moet waarderen. En dan geven we daar beste school toe, taxis. En ik wil hulle hier. Hulle moet gebruik maken van die kans. Ook bij ons zien we nou die matriculanten krijgen zwaar werk, maar heel mondelijk. Als je een certificaat denkt, kan daar misschien voor jou in daar een deel op gaan. Mijn naam is Julie, ik woon hier in Ellensbaai. Zo eran een paar afkomsten gezegd. Bij de Polen nog klaar geweest schilderen. Zo heb ik een Polen weet wat de rol het is in jullie dagelijkse leven. Dan, die zie speelt nog altijd een leven. Nee? Maar die departement, het bijen van onze banken wat ons gehad heeft destijds, het is maar bijen gevonden.
Als gevolg van die ook griepprotecties wat ons heeft, dat er van 800 kilo afgesneden tot bij Raja was het geweest, dat we nog een hebben gekregen. 800 kilo uit de weg of wat ons had. Zodat het gaat maar moeilijk, je kan eindelijk niks maken met hij geld wat je wilt zien, wat je krijgt niet. Het is maar net, je moet maar net leven, kost ook. Wat er uitdagingen zit, was er een jullie verleden ervaring? Wat er was er is met ons? Uitdagingen. Nee, dat is even bij uitdagingen. Je moet maar net gewerkt, het is uit te leven. En zoals ik gezegd, in de tijd toen die mensen dat 800 kilo hadden, toen kan je daar maar ietsje gaan bereiken. Maar wat kan je met 100 kilogram bereiken? En die leven wat we daar op dieren leven wat daar is. Je kan niks, want je moet internet kost kopen eten. Dat betekent je als je kost op de man. Onze tijd gekregen. Dus je ook geleerd van ons plek en eens wij. Zo, ja, wij gaan doen ons. Mijn laatste vraag is daar enige levenslessen wat u geleerd hebt, wat u graag samen met ons wilt delen? Ik wil graag met jullie zeggen, dit wat jullie nou doen, is een baie goede project wat jullie doen. En ik hoop en vertrouw dat jullie zullen aangaan met die project, want ik zie dat jullie is baie gelukkig. En ik wil hê, jullie moet net aan de handen van de Here vas so in bid en sê, Here, gaan voort met ons, gaan saam met ons. En ek wil vir julle baie dankie sê, dat julle vir ons so altyd vriendelik is en so. Baie dankie, my kind.